viva lo vide. Dalia dasti mamiento vitambe dasti mele. Dalia dasti mamiento vitambe dasti mele. I quasina mi porasi Dalia. Dalia vira rombanto Dalia che mi va. Dalia dasti mami tambe dasti me. Dalia dasti mami tambe dasti me. Tata che catina Dalia mira na mi culpa. Dalia mira Roma Dalia che mira mi ma. Dalia dasti mamiento vitambe dasti mele. Dalia dasti mamiento vitambe dasti mele. I quasina mi porasi Dalia. Dalia vira rombanto Dalia che mi va. Yo mi Dalia mi. Aí passava o programa Herência nós estava cerca Wim Meuse de Châteauneuf. Seu nome mesmo está hopi mais largo, pero nós temos na Wim. Nós aprendemos Wim quando nós vim back em seu estúdio, na sua casa, para nós conversar tocante rádio, para sobre Wim, sua paixão, seu hobby, sua vida de rádio de diferente época. E aí nós vamos concentrar para diferentes tipos de rádio que tem e também para uma história de rádio, com rádio a começar. E nós escutamos rádio também, porque seguro nós é grande, nós conhecemos rádio antes, nós podemos diferente de aparato aqui com Atlanta, aqui no Bonaire. I quasina mi porasi Dalia. Dalia vira rombanto Dalia che mi va. Ja, we zijn weer terug bij Wim. Wim Meuse de Châteauneuf. Een moeilijke achternaam. En die namen van Wim ook. Ja, hij heeft zo'n 4 of 5 namen. Ja. Hoe heet u precies, Wim? Willem, Leopold, Frederik, Hendrik, Alexander. En dan Louise de Châteauneuf. De Châteauneuf. Vorige keer hebben we al gesproken over je afkomst, een beetje Frans bloed in je aderen. Maar nu komen we terug om over radio te praten. Dat vind ik een interessanter onderwerp. Ja, dat is jouw passie. Dat is, ik zou bijna zeggen, dat is jouw leven. Je hobby. Ja. Om even terug te gaan, hoe ben je in de radiowereld beland? Dat is de soort van mijn vader. Dat was echt een radioamateur. Die repareerde radio's, die bouwde radio's. Ik heb heel vaak bij hem zitten kijken. En ik heb van hem heel veel geleerd. Voordat ik echt een opleiding in die richting kreeg, wist ik er al meer dan genoeg vanaf. Ja. Wat is een radioamateur? Kan je dat uitleggen? Want ja, de mensen van tegenwoordig, de meeste mensen weten niet wat een radioamateur is. Radioamateurs, dat waren mensen die zelf de radio bouwden. Voor zichzelf. En soms ook voor anderen. Mm-hmm. Mijn vader die bouwde ook radio's voor anderen. Maar dat was gewoon als een hobby? Ja, maar hij verdiende er ook van geld aan. Mm-hmm. Wat werd er uitgezonden op die zenders? Dus? Oh, dat waren de Nederlandse zenders. Dat was, veel amusement, maar ook politiek, veel christelijke uitzendingen. Dus eigenlijk van alles wat. Laten we aan het begin beginnen. Ja, radio. Wie is de uitvinder, of wie zijn de uitvinders van de radio die we nu kennen? Van de radio in de vorm die we nu kennen, dat heeft eigenlijk Itzerda gedaan. Mm-hmm. Die
die heeft de zender echt bruikbaar gemaakt voor algemeen gebruik. Was dat een Nederlander? Ja, ja. Ja, oh. Een Fries. En in welk jaar moet ik denken nu? Is dat gebeurd? 1924, zeg maar. 1924. En ja, had die radio een merk? Of, Hij bouwde ze onder zijn eigen naam. Itzada. Itzada. Hij maakte ook Radiolamp. Daar hebben we echt... Maar het grappige is, tegenwoordig de toestellen die waren AM. Maar zijn zender was een FM-zender. Zo vroeg als hij al was. Ja? Oh. Ja. Toen, de FM die bestond al toen dus. En dat kon je met een goed normaal toestel niet ontvangen. Maar die moest je net naast de afstemming afstemmen. Ja. Dan kon die FM-gemoduleerde signaal detecteren. Laten we even op een rij zetten. Wat is een AM? Wat is een FM? Je hebt shortwave. Wat is een... laten we beginnen met een... Ik heb ook gehoord van longwave, dus lange golf. Ja, maar dat zijn verschillende dingen. AM, dat betekent amplitudemodulatie. Dus er zit het signaal, het muzieksignaal of het spraaksignaal, dat zit in de amplitude van het signaal. Frequentiemodulatie dan, FM, frequentiemodulatie. Dan zit de informatie in de frequentie van het signaal. Het is zeer technisch, ik probeer het een beetje bij te houden. AM. AM. Wat is het bereik van een zender AM? Oh, dat kan heel veel zijn. Dat kan van Nederland tot Amerika zijn. En AM heeft een heel groot bereik. AM. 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 FM gaat eigenlijk in principe tot de horizon. Ja, dus lokaal meestal. Echt ook wel. Maar toch heb je radio's van Curaçao op FM die op je Bonaire kan ontvangen. Ja, klopt. Dat is blijkbaar net dicht genoeg bij. Ja. En van Aruba niet. Aruba die kan ik niet. Nee. Of je moet er toch je kan wel een relayzender hebben. Ja. Dat kan wel. Maar Aruba, dat ligt hier natuurlijk heel veel verder vandaan, want er zit veel Curaçao tussen. Ja. Maar een zender van Aruba konden we vroeger hier op dus AM. Maar ook die konden we wel ontvangen hier. Dus AM. Oh, dat kan makkelijk. Ja. Je kan hier ook Amerikaanse zenders ontvangen op AM. Maar het hangt ook af van de potentie van de zender. Dus die AM, je kan een... Er zijn verschillende potenties toch. Je kan een goede zender hebben, ja, die ver reikt, maar ook kleinere toch, bij AM. AM die... Transworld Radio bijvoorbeeld, die zenden ook uit, volgens mij, op AM. En die kan je ontvangen in Santo Domingo in Cuba. Oh ja. Ja. AM heeft meestal een heel groot bereik. En als die zender maar sterk genoeg is, dan haalt hij bijna de wereld rond. Oh. Longwave, lange golf. Daar horen we niet zoveel van. Vertel daarover, wat is een lange golf? Nou, als we het even over AM-zenders hebben, die zenden op een bepaalde frequentie uit. Ja. En daar is de golflengte aan gekoppeld. Ja. De middengolf, die reikt van zeg maar ja, van 800 tot 1600 gewoon. Ja, 1600. Ja. Dat klopt. Maar de lange golf, die zit er ver boven. Die zit bijvoorbeeld 2000 meter, om iets te noemen. Ja. En wat is de rijke wijdte van die lange golf? Tot hoe ver kan je... Die werd oorspronkelijk echt voor de lange afstand gebruikt. Daarom heet die ook lange golf? Nee, omdat
de golflengte zo hoog is. 2000 meter, dat is heel normaal voor een lange golf. En je hebt de shortwave, de korte golf. Ja. Daar ben ik wel een beetje bekend op dat gebied. Ik heb vroeger gewerkt als bij die relaiszender van Radio Nederland Wereldomroep op een air. Dus dat kan ver reiken tot Australië, Nieuw-Zeeland. Oh ja, korte golf die reikt heel veel. Die kan hier nu ook met gemak Amerikaanse zenders ontvangen. Geen enkel probleem. Maar je moet wel gericht uitzenden, of niet? Ja, Met korte de golf. antenne moet in de goede richting staan. Okay. Die lange golf, wordt die nog steeds gebruikt? Niet meer. Nee, ik heb regelmatig nog alles afgezocht, maar ik kan geen zender meer vinden. Korte golf wel, geloof ik. Korte golf volop, ja. Ja. Er zijn ook wereldzenders op de korte golf. Radio Nederland die bestaat niet meer. Wel jammer genoeg niet. Nee. Waarom jammer genoeg niet? Daar luisterde ik heel vaak naar. Ja. Oké. En die bestaat niet meer, maar je hebt wel de BBC, Deutsche Welle, die bestaan nog steeds. Ja. Ja. Oh ja, die. Ja, vroeger had de BBC ook hele goede zenders op de lange golf. Dat onder andere Light Program, die zond op de lange golf uit. En dat was een zender die heel veel muziek uitzond, van goede kwaliteit. Over de kwaliteit gesproken, de kwaliteit van de lange golf, dus de korte golf, de AM. Wat kun je vertellen over die kwaliteit? Dus van het signaal van die wat was het beste? De beste kwaliteit is, dat zijn de FM-zenders. Die hebben een veel groter frequentiebereik. Zeg maar tot van laag, dat is niet zo moeilijk. Maar hoog gaat een FM-zender tot bijvoorbeeld, als het moet, 20 kilohertz. Zoveel? Ja. En een AM-zender, nou, die mag blij zijn als hij de 10 kilohertz houdt. Dus voor muziek en zo, dus voor muziek FM moet je beste. eigenlijk FM hebben. En de korte golf, die kwaliteit? Die kan goed zijn als er geen fading is. Als er fading is, dan is het hopeloos. Wat is dat? Dat betekent dat de amplitude van het uitgezonden signaal, die varieert permanent. Okay. En af en toe dan is die helemaal weg. En dan komt hij weer met volle sterkte terug. Echt voor muziek kan je de korte golf niet gebruiken. Die korte golf, is het ook, kijk, weer omstandigheden. Dat kan die korte golf ook beïnvloeden? Nou en of, heel erg hoog. Ja. Dus als het slecht weer is, dan kan je het niet goed ontvangen. Als het soms met heel slecht weer, dan ontvang je heel goed. Ja, dat is heel verschillend. Net zo goed als in Nederland de tv-zenders. Die, als het in het buitenland heel slecht weer was, dan werden die signalen gereflecteerd. En dan kon je soms zenders, tv-zenders ontvangen die heel ver weg lagen. Maar met goed weer, dan had je alleen ook wel eens anders. Oké. Die apparaten in het begin waren ze dus vroeger. Kon iedereen aan een radio komen? Als je er genoeg voor betaalde, ja. Die waren heel duur. Dus, maar toen is Philips met die apparaten begonnen. En ja, deze dus eigenlijk ook. Dat waren goedkope ontvangers die eigenlijk voor iedereen bestemd waren. Dit lijkt wel op een logo, hè? Ja. Daar heb je het ook, hier ook. Ja, allemaal hetzelfde idee. Ja. Maar die noemden ze arbeiderskastje. Omdat ook de arbeiders in Nederland, die konden dat die konden die ontvangen, die konden die kopen.
Oké. En in het begin in Nederland had je veel radio's, zenders. Ja, Ja, toch wel? Publieke omroep of hoe ging dat toen? er was de ene zender die had. Ja, die had eigenlijk alleen maar christelijke programma's. De KRO en de NCRV en de VPRO. En de andere zender, de andere kanaal, die had. Daar zat de AVRO en de VARO op. Nou, de VARO dat was meer politiek, maar de AVRO dat was heel veel amusement. Oké. Ja. Dit is een radio van welk jaar is die? Of je hebt het vaak over een ontvanger. Dit type radio is van 33 ongeveer. Kun je het aanzetten? Want ik wil niet aankomen. Kan je dat aanzetten? Ja, dat kan. Dan moet ik even het een en ander. Dat gaat nu. Ja. En zo wel. Nou, dat kan wel even zo. Ja, oké. Later moeten we het weer openmaken om uit te leggen wat er in zit. Wat is dat, Wim? Wat? Ja. Die transformator, dat is een regeltransformator. De condensatoren die hierin zitten, die zijn nogal gevoelig. Dus die regel ik heel langzaam op. Daar gaan ze veel langer mee. Zo. Ja, dan moet hij even warm worden. Dit wekt een beetje nostalgie, hè? Ja. Ja, ik heb het ook meegemaakt met die radio's. Hij doet het wel volgens mij. Ik hoor iets toch? Of niet? Moet echt even warm worden. De la Asamblea Nacional de Venezuela y el secretario de Estado de Estados Unidos participan en la tercera de la lucha contra el Maar ik zie geen... hoe weet je welke frequentie dit is bijvoorbeeld? Nou, je kan het zo moeilijk zien. Gewoon, ja. Gewoon op gevoel en zo. Dat, Ja. dit is... cerró el 2019 con 1.500 millones de llegadas de turistas internacionales, un 4% Like más que en Venezuela, el wel. ejercicio anterior, Dit y is suma AM, 10 años sí. consecutivos de crecimiento. Het zit wel vol, hè, die AM. Maar niets van Bonaire, Aruba. Alleen op Curaçao hebben ze nog een zender. Ja. Ja. Dat is de Z86. Kan je hierop ontvangen? Ik denk het wel, maar ik heb het El nooit acuerdo geprobeerd. nuclear del 2015, basándose Maar er zijn nog meer dan genoeg middelhoofdzenders. Ja. Hier wel, in Nederland niet. Ja, want ik hoor Colombia, Venezuela. Vienen gente, ya llegaron incluso compañeros de Asia, de África, de Europa. In Nederland is het langzamerhand gebeurd met de middelhoofd. Maar het werkt nog steeds, Wim. Hoe doe je dat? Het werkt prima. Deze heb ik nooit iets aan gedaan. Die heb ik zo gekocht. Zo gekocht.
Zitten de originele onderdelen nog in? Ik doe het prima. Ja, dat is het. Dat is een toonregel. Dus toen je dit gekocht hebt, toen werkt het zo. Waar heb je het gekocht? Op een markt of zo? Nee. Via zachter. Via de beurs. Via de beurs. Onze radiobeurs. Oké, je hebt ook een radiobeurs. Ja. In Nederland. Ja. Hoeveel kost zo'n radio nu? Zo'n antieke radio? Toen heb ik ervoor betaald ik geloof een €200. 200 euro. Maar wat die vroeger kostte, dat weet ik niet. Ik denk zo'n misschien toch wel 300 gulden. Is het makkelijk om radios te krijgen op die beurs, op die radiobeurs? Nou, nee hoor, dat is helemaal niet moeilijk. Meestal wel. Die meeste handelaren, die ken ik wel. Die belde ik dan op en dan zei ik wil dit of dat hebben. En dan zorgde hij dat hij het had. Zijn er veel mensen zoals als jou die dit als hobby hebben in de wereld? In Nederland een paar duizend. Een paar duizend. Bonaire ben jij de enigste volgens mij. Ik denk het wel, want ik heb nooit gemerkt dat er iemand anders was. Jammer genoeg niet hoor. Jammer genoeg. Dus Nee, het is altijd leuk als je met elkaar praten kan. je kent niemand echt. En dit is niet de oudste radio die je hebt. Ik zie daarachter nog meer ontvangers en zo. Ja. Wat is het oudste ontvanger dat je hier hebt? De oudste. Nou, dat is wel dit soort. Dit soort. Die kan volgende keer wel eens zorgen dat die speelt. Ja. Maar speelt hij nog steeds? Jawel. Ja. Maar er komt heel wat voor kijken. Ik heb niet alleen die nodig. Ik heb dan ook die nodig. Ik heb een luidspreker nodig. Dus die daarboven. En verder, ik heb geen groeistelaccu, dus ik moet met een gelijker te doen. En hij moet nog een roosterbatterij hebben. Dan staat de tafel vol hoor. Het is alleen maar voor één ontvanger. Ja. En wat is dit dan? Dat is een voedingsapparaat. Gelijk, die maakt dan de netspanning. Dat wisselspanning is, maakt die gelijkstroom. En dat is wat de radio nodig hebben. Ja. En dit is een korte golf ontvanger? Middengolf. Middengolf is het? Ja, dat hangt er maar vanaf van de spoor die ik erin zet. Je kan die spoelen veranderen dus? Ja. Oké. Ongelooflijk. Ja. En wat heb je nog meer hier? Dit bijvoorbeeld is... Dat is een korte golfontvanger. Ja. Alleen voor de korte golf. En dat is een midden- en lange golfontvanger. Ja. En dit? Die Ook zo... ongeveer dezelfde bereiken. Ja. Het is wel groter, hè? Maar we gaan zo direct staan en dan gaan we weer uitleggen wat op van die verschillende zenders en radio's. Maar ik wil toch hier achter kijken. Ja, natuurlijk. Kan dat? Kun je dat weer openmaken en uitleggen wat erin zit? Ja? Tuurlijk. Ja. Oké, kan je uitleggen wat we zien hier? Ik zie lampen, ik zie... Ja, dit is de gelijkheidslamp. Waarvoor dient het? Sorry? Waarvoor dient die lamp? Die zorgt ervoor dat de netspanning, dat is wisselstroom. En de radio heeft gelijkstroom nodig. En dat is de gelegenheid ervoor. Dit is de eerste hoogfrequentversterker. Dit is de tweede hoogfrequentversterker. En dan komt, dit is een versterker. En dit is de eindlamp. Oké. Dit zijn de spoelen. Die twee. En die twee. Dat zijn de
condensatoren die de gelijkstroom afvlakken. Oké. En dit alles is nu vervangen door chips en zo van alles. Nee, Maar, dit zijn nog zelfs de eerste lampen nog. ja. Maar hoe kom je aan onderdelen, Wim? Als het iets moet je Via de beurs. via de beurs weer. Maar, ja. Maar worden ze nog steeds gemaakt, die lampen? Of? Nee. Het draagt langzamerhand op. Sommige zijn helemaal niet meer te koop. Dus dan kan je niets meer doen met zo'n radio. Dus dan wordt het gewoon een meubelstuk. Dan is het alleen nog maar een mooi ding. Ja, oké. Ongelooflijk wat erin zit. Dus dit is radio van 1933, Ongeveer. begin jaren 30. Ja, 32, ongeveer. 33. Ja. En dit is van hout. Ja. Ja, oké. Ja, daarna zijn ze veel overgestapt op bakeliet. Op wat? Hoe noemen ze dat? Bakeliet. Bakkeliet. Een Philips product. Maar Philips is bekend om hun radio's. Ja. Ja. Je had ook in Duitsland had je ook Telefunken en Telefoonken, Saba, noem maar op. Dat zijn Saba-ontvangers. Telefoonken. oké. We gaan zo direct even langs al die apparaten. Dan kan je beter uitleggen wat je hier Ja. hebt. Oké? Dalia das di mamiento, mi dambe das di mele. Y tu asina, mi poras y Dalia, tu Dalia mira los bandos, Dalia que mi mamá. Oké, Wim. Oké. Dit was vroeger eigenlijk een bouwpakket. Ontvangen voor de korte golf, middengolf, lange golf en visserijband. De visserijband. Ja. Kan je dat uitleggen? Visserijband, bestond dat ook? Ja, dat is de band waarop dus de visserschepen uitzenden. Een deel van de korte golf. Ah, oké, dat was dus ze hadden een eigen Ja, maar- plaats, ja. een plek op het Ja. shot. Oké. Ja, dat was ook een bouwpakket. Die alleen lange golf en middengolf. Dit is. Hij doet het nog ook hoor. Hij doet het nog. Alles hier doet het nog steeds. Bijna alles. Ja. Ja. Sommige moeten even nagekeken worden, maar over het algemeen werkt alles. Ja, maar waar is het zo? Of wat is het zo? Je moet toch een kast hebben? Nee, Nee? ik heb er moet een luidspreker bij en dan ook dit. En dit? Dat is een druppelgeleider om de gloeistroomaccu bij te laden. Oké. Dit is een zender. Die werd aan een ballon. Een zender is dit. Dit is een zender, ja. Ja. Die werd aan een ballon opgelaten. En die gaven dan de weercondities op grote hoogte weer. Maar ja, op een bepaald moment dan is die ballon leeg en dan valt hij naar beneden. Ah, oké. Zo ging het vroeger dus. Ja, Dit. dat zijn ik noem het plaatstroomapparaten. Dat zijn geleiders. Die en die. Dat is een zelfgebouwde korte, midden- en langgolfontvanger. Zelf gebouwd door wie? Nee, Heb jij dat gedaan? heb ik gedaan. Ah, er zit veel in je kopje daar. Ja, moet ook wel. Dit lijkt op een weegschaal, hè? Dat is die radio die heeft mijn vader gebouwd. Oh. Maar de kast heb ik niet meer. Jammer genoeg. Oké, even daarboven, dan komen we weer. Dit zijn Dat zijn allemaal luidsprekers. luidsprekers. Ja.
Maar die luidsprekers van de radio vroeger, die waren apart. Ja. Daar moet je gewoon bij. Okay. Ja. Dit. Dat is een ontvanger die kan op de korte golf en de middengolf. Maar ik gebruik hem meestal voor de middengolf. Ja, oké. Dat zijn afstandsspoelen. Dit soort, dat is voor de korte golf. En dit voor de midden- en lange golf. Mm-hmm. Ja. En gaan we verder? Ja. Dat zijn ontvangspoelen die voor inbouw. Ja, en dan komen we hier bij eigenlijk de eerste zenderstoestellen die Philips gebouwd heeft. Dit is de oudste van de twee. Nou, dat zijn zenders. Zo'n ontvangers. Ontvangers ook? Ja. Oké. Maar dat zijn wel de oudste van Philips. Ja, Die je hebt twee, dat zijn dezelfde. Nou, dit is klein, is groter, hè? Deze die heeft een ingebouwde voeding. Deze die werkt helemaal op batterijen. Ja. Dit is welk jaar zijn die ongeveer gebouwd? Nee, 23 ongeveer. 23. Oké. Nou, dan krijgen we hier een paar telefoonontvangers. 2 stuks. Oh. Dat zijn telefoonontvangers? Dit zijn middengolfontvangers. Ja, oké. En dit is eigenlijk dezelfde ontvanger, maar met ingebouwde voeding. Mm-hmm. Dit is een Philips ontvanger voor midden- en lange golf. Ja, dit ook, de 720A. Maar ik zie geen knoppen, ik zie niets. Ik zie geen knoppen, hoe zet je zo'n ding? Oh, daar is het. Ik kan even. Dat gaat. Oh. Ja, dat is grappig. Dit toestel, bijna allemaal hebben ze hier een scheur. En deze niet. Hoe komt die scheuren? Krimp. Ja. Krimp van het materiaal. Oh. En dit? Dit is eigenlijk dezelfde, alleen in een andere kast. Mm-hmm. Dit is een filter wat tussen de antenne en de radio werd geschakeld. Om te zorgen dat de zenders niet door elkaar lopen. Mm-hmm. Dan hebben we hier 2 gelijkers. En dan dit is een korte golfontvanger. En die tweede, deze, dat is een eigenlijk midden- en lange golfontvanger. Die is wel vrij goed. Oké. En dat is een iets modernere korte golfontvanger. Dit? Ja. Ja. En dit is een modem, dit is modern, hè? Ja. Oké, maar dit... Een Belgische ontvanger, Sierra. Mm-hmm. Dit hebben we al, je hebt hier al uitleg van gegeven, hier ook. En dat ook. Dat is de oudste, toch? Zie, dat is het oudste, toch? Wat je... De oudste Amerikaan. Amerikaan. Wat voor merken van radio's had je, of ontvangers had je in Amerika, bijvoorbeeld? Daar weet ik niet genoeg vanaf. Ja, oké. Alleen van Europese, dus Telefunken en Philips. Telefunken, Philips, Saba, Kronenberg, noem maar op. Ja.
Groening, ja. Maar hier, dit komt nog wel bekend voor. Dit heb ik als kind al, ik heb dat meegemaakt. Er is Philips. Dit is een Engelse draadbare ontvanger. En dat is ook telefoonken. Ja. Dit hadden we hadden zoiets thuis vroeger. Oké. Dan is dit Philips. Dat is een Zwitsers toestel waar ik verder niet veel gegevens van heb. Dat is een toongenerator en dat een platenspelertje. Oké. Hieronder heb je ook nog een paar. Deze, Ja. een Philips versterker en dat is een toongenerator. Ja, de bovenste plank zijn allemaal luidsprekers. Werken ze ook nog steeds? Die? Jawel. En de rechtse radio, dat is een Philips. Die. Dit is ook een Philips. En dat is een telefoonke. En die heeft als bijnaam de kattenkop. De kattenkop, waarom? Hij ziet er een beetje uit als een kat. Ah ja, oké. Lijkt op een kat. Een zwarte kat. Ja. Oh. En zo is die bij Maar die, is dat ook een ontvanger, een radio? Of, dat draadbare ding, ja. ja. Dat is een Philips radio uit 19, nou het zal zijn 46, 47. Oké. En dat is een braamluidspreker. Ja. Dan krijgen we een telefoonontvanger. Een Saba-ontvanger. Nog een Saba. En dat is een Philips-ontvanger. Hoe goed was Philips? Want Philips was bekend. Niet alleen maar in Nederland, maar ja, overal. Hè? Overal. Ja. En hieronder zijn het ook, Ja, ook Philips? Philips. Die hele rij eigenlijk. Oké. Ja, allemaal Philips. En Philips die maakte ook lampen. Ja. Hoe is Philips eigenlijk begonnen? Als je Philips zegt, dan denk je aan Eindhoven, aan Anton Philips geloof ik. Hoe is dat begonnen? Dat weet ik niet, hoeveel het er al begonnen is. Maar ik denk dat het met gloeilampen is. Ja, gloeilampen. Ja, dat zal wel. En ze bestaan nog steeds, die Philips fabrieken? Ja, ik weet niet of ze, nou, ik denk dat ze nu uit het buitenland komen. Oké. Al zetten ze het eigen merk erop. Maar ja, gloeilampen die bestaan eigenlijk niet meer. Nee. En wat hebben we hieronder? Dat zijn ook, dit lijkt me toch modern, hè? Voor Ja, dat is een telefoonontvanger. Daarnaast staat een Philips. En de linkse, dat is een His Masters Voice radio. Ah, oké. Die zijn er niet veel. Nee? En wat hebben we nog meer? Daar heb je ook een paar radio's die ik ook heb gekend. Ja. Toen ik als kind opgroeide hier op Bonaire, kenden we die, dat soort radio's. Dat waren van de jaren 50 of zo. Ja. 60, 50. Dat denk ik. Die linksboven, dat is zelfs een nieuw toestel wat nog nooit gedraaid had. Dus die... Nou, hij doet het natuurlijk goed. Alleen AM of ook... Allemaal... ja, allemaal AM. Oké. Maar dit lijkt me toch een dure hobby. Ja, als je nu nog iets kopen moet, dan is het een dure hobby. Ja. Als je het eenmaal hebt, ga voor. Je hebt ook radio, dus bij mij werkt het ook, want het lijkt wel op een operatietafel hier. Ja. Dus die werkt, toch? Die werkt wel. Dat is een zelfgebouwde lampentester.
Oké. En die radio die heb ik hier op, dat is ook een Belgisch toestel, die Sierra, die heb ik hier op het eiland verkocht. Krijg je ook radioapparaten bij mensen hier of op Bonaire? Worden die, We zagen toevallig een advertentie, daar zijn we naartoe gegaan. Oké. Maar die radio's die kosten best duur. Ja. Ja, die ontvangers. Ja. En je zei, ja, dit was 200, 300 euro. Ja, zoiets. Ja. Wat is het duurste dat je hier hebt? Het duurste. Nou, het is gek, maar dat is die kattenkop. Die kattenkop. Ja. Is dat zeldzaam, die kattenkop? Die is vrij zeldzaam. Onderhoud je veel contacten met mensen in Nederland of in andere landen die dit doen? Nederland. Alleen Nederland? Ja. Ja, een goede kennis van me. Maar als ik iets nodig heb, dan kijkt hij ook wel voor me. Maar vroeger ging je zelf naar Ja. rommelmarkten en zo om dingen te kopen. Ja. Maar wat gaat er hiermee gebeuren later met dit apparatuur? Met de apparatuur. Nou, ik hoop dat het een museum kan worden. Ja, dat is mooi. Maar ik vertelde je vorige keer, op Bonaire hadden ze een radiomuseum. Ja, ik heb het gehoord. Ja, bij Radio Nederland, Wereldomroep. En weet je wat, ze hebben al die dingen weggegooid. Ze hadden problemen met die station manager. Die is weggestuurd. En al die apparaten, die hebben ze gewoon naar de landfill gebracht. Heel erg zonde. Ik was net te laat om dat te kunnen redden, want ik heb het wel meegemaakt bij... Dat is heel jammer. Maar het is apart, hè, die radiowereld. Ik kom uit die wereld, dus wij kunnen over praten. Ja. Als je het over Voice of America hebt, dan weet ik over Radio Havana, Cuba. Ja. Ze hebben die station call, dat ken ik nog. Transmitiendo desde Cuba. Aha. Territorio libre in las Americas, of niet? Dat is leuk toch? Omdat, Ja. en ik vind het jammer dat Radio Nederland Wereldomroep, zoals je zei, het bestaat niet meer. Vind ik heel jammer. Ja. Want ze zenden uit over de hele wereld. Hier Madagaskar, Bonaire, uit Lopik ook. Daar hadden ze ook een zender. Maar jij kent het goed, Wim. Dat hele gebeuren van radio, gebeuren van vroeger, shortwave, korte golf. Dus Ja. maar er komt een moment. Kijk, in Nederland bestaat die AM niet meer. Of bestaat, maar er zijn geen... Ik geloof niet dat er nog zenders zijn. Nee. Dus hier, in onze regio, daar heb je nog iets te doen. Om iets naar te luisteren. Nou, in Nederland, de mensen die daar die hobby hebben, die bouwen zulke kleine zendertjes en die sluiten ze aan via op een of andere muziekbron. En dan hebben ze toch weer muziek. Dat werkt toch weer. Ja. Maar je hebt nooit iets gedaan met grammofoonplaten of zo? Dat heb je ook wel? Moet je kijken om de hoek. Ja. Maar het lijkt me, Wim, dat de cd's die zijn gekomen, maar de grammofoonplaten, het lijkt dat ze terugkomen. Ze worden nog, Klopt, nog worden steeds nieuw geperst. gemaakt. Ja. Hoe komt dat, denk je? Ja. Sommige mensen die vinden het geluid mooier. Ja, dat. Vooral met die krassen erop. Dat, heb je ook apparaten om dat af te spelen? Zeker. Nog steeds. Daar in de hoek heb je iets gezien. Ja. En dit, wat hebben we hier? Ja, wat is dit? Een radio. Een lumafoon. Het is een telefoonke. Philips en nog een keer Philips. Dat lijkt, die logo, dat lijkt op een schelp. Ja. Kan dat kloppen?
Ja. Ja? Oké. Hoe was het om dit alles mee te brengen uit Nederland? Ging dat makkelijk? Nee. Nee? Ik heb voor al die apparaten een kistje gebouwd. Voor elk apparaat een kistje? Ja. Met isolatiemateriaal er binnenkomt. Maar het is allemaal heel gekomen. Dus dit is waardevol, educatief. Ja. Dus het zou goed zijn om in een museum te komen later. Dan zijn we er niet meer, maar de mensen hier kunnen toch iets aan hebben. Ja, natuurlijk. Ja. Maar heb je ook gedacht om tekst bij te schrijven? Ja, dat ga ik wel doen. Dat ga je wel doen. Dat moet je wel doen, hè? En ik ken zelf een boekje of een folder en zo. Ja. Dat moet je echt aan. Daar moet je echt iets aan doen. Ja. Ja, dat moet nog gebeuren. Maar, Ik hoop dat ik er de tijd voor heb. ja, hier in deze omgeving. Maar wat is jouw bezigheid nu met de radio's? Heb je elke dag iets te doen? Te repareren of te onderhouden? Vaak wel, ja. Ja. Elke dag. Hoe ziet je leven eruit als je vragen mag? Dus, hoe vroeg word je wakker? Ja. Hoe vroeg sta je op? Ik sta om 6 uur. Hoe laat? Altijd om 6 uur. Om 6 uur. Ja. En dan ga je dan doen? Koffie zetten? Koffie maken, brood eten. Ja. Ja. En daarna? Elke dag doe je iets met de radio's? Met de Vaak ontvangers? wel, maar niet elke dag. Maar hoe bevalt het hier op Bonaire, op deze plek? Want, Heel goed. heel goed. Ik zou hier echt niet wel willen. Nee? Maar heb je geen heimwee naar Nederland soms? Ja, in de kersttijd. Ja? Maar nu niet. Nee? Maar ga je wel terug of nooit meer terug? Ik ga misschien in het voorjaar even terug om naar de beurs om onderdelen te kopen. En dat zal de laatste keer zijn? Maar weet ik niet. Ja, oké. Denk het niet. Dus je blijft bezig totdat het... Ja. Oké, Henk, bedankt weer voor dit graag gedaan. interview. En sterkte met je hobby. En misschien kunnen we in de toekomst met onze stichting iets betekenen voor jouw project, voor een museum of zo. Daar kunnen we aan werken.